Met die wat ik toen daar nadere stap, met die twee mensen, waar samen met mij gelopen, toen zei kom je speler uit de nieuw. Speler vraag van mij, waar is mijn dochter? En toen vraag ik voor hem, ja, hoe lijkt hij persoon? Toen vraag ik, toen zei hij mij wat? Geslacht van kleur. En je zei, als drie dingen wat hij me gevraagd. Waar je dochter zou veranderen. Waar zijn dochter zou veranderen. Ik moet mijn dochter gaan zoeken. En toen vraag ik nog voor hem, maar ja, heeft zij krullerige haren. Toen kijkt hij maar net van, die speelde mij niet zo aan. Nee, antwoord. Als appel voor mij lijkt het hij. Dat is ze niet. Hij ziet dat als mijn kind. Maar dat is ze. Zo kan hij altijd. Zij zal hier drinken, daar drinken, zo. Niet voor vrienden en zo anders. Zij is toe. Of ze verkloppen met je. En als zij, of die sorry, als zij nou begint op gaan, dan gaat zij huis toe. Zij zal iemand mensen betalen, voor haar betaald toen de rente over huis toe te vatten. En zij was nogal bij een beetje rustig. Ze zei nogal zondag, heeft ze gekomen, zaterdag met haar kleren, met haar hoed, met haar keerkleren. En gezegd, mami, ik ga morgen keer toe. Ik mis hij kind, jaren mee daarin, wat de maag had, ja, kinders mee bij die meisje kind.